Als jij nou aan mij geeft dan... Oh, dat is hem. Echt wel. Hij is koud om te voelen. Nou, daar gaat hij. Ik hou hem nog maar even vast dat jullie zeggen ja. Ja? Hij gaat hoor. Nou, hij zingt als een baksteen. Naar harte proficiat. Ja, dankjewel. Grandioos, grandioos, grandioos. Sneun op een Nijmidje wie het grutte moment van de 39-jarige Van der Meer in het veld bij Jennewaard. Gloepende koud wie het, maar toch slijt daar het eerste lip aan. Daar is hij. Dat eiken. Ja, prachtig nog. Van der Meer krijgt 15 euro, een oorkonde en de zilveren lip. Van harte proficiat. Ja, dankjewel. Super, super. Ik ben wel van zo'n jonkje al uit veld in. En ik kan natuurlijk al 2 keer de eerste van Bjargster hier maken. Het is het ergste deel ik 2 keer. Dus ik ben er wel eens gauw eens even bij. Nou ja, wat is dan betreft ijs. Je mag het geluk ook met mij denk voor de eerste haai. Kijk hoe dit lang was. Dan heb ik het idee de hele wereld aan haaien. En ik er nog in, dus dat kan niet gebeuren. Dan ren er altijd krijg jongens zeg maar. De Nijbakken vastzitter Rendert Algra van het Boem van Frieske Vogelwachten, het BFVW, is bot inname bij de eerste vingst. Want bij het koude waar zitten ze er al wat doorheen. Nou, ik moet eerlijk wezen, Aron en Vreed hebben er zelfs als bestuur op praten. We zijn van jongens, als dit waar aanhoudt, dan is het maar de vraag, altijd eerst voor 1 april bijvoorbeeld. En nou, wat dat betreft, gelukkig is dat al gebeurd. Aan de andere kant jammer, want het waar houdt, zat nou ligt het nog wat aan. Dat een heleboel ijsziekers die graag ziekje willen, eigenlijk net ziekje kennen, omdat er nog heel weinig aan lezen. Het zilveren lipje, dat voelt me eisten. Oorkonde is ook mooi. Maar het zilveren lipje, dat doet me wel wat. Dat vind ik wel heel bijzonder. Ja.